Hoi, wij zijn op vakantiepark Molenwaard in Zuid-Holland. Dit vakantiepark is super leuk voor jonge gezinnen met kinderen van 0 tot 8 jaar oud. Dit vakantiepark staat helemaal in het thema van boerderij. Je kunt hier ook Fien en Teun vinden die bekend zijn van televisie en van de theatershows. Slapen in verschillende accommodaties, waaronder chaletjes of boerderijhuisjes. Wij slapen in deze Stip de Pony 2-persoonshuis. Dorpsplein vind je verschillende voorzieningen, zoals de speelschuur, een supermarkt, de frietent en een cadeauwinkel. Ook nieuwe dingen gebouwd, zoals een waterspeelplek en een speelschuur. Dit was ons korte bezoek op vakantiepark Molenwaard. Wat een leuke plek! We komen later terug om een uitgebreidere video te maken. Vond jij deze video leuk? Doe een duimpje omhoog en abonneer op dit kanaal hieronder. Dan zie ik jullie bij de volgende video. Doei!